school met hem idee. En we hebben wat school zijn bozabi. If zolang het onderwijsministerie nog kon wat duidelijk wetgeving, de altijd ook is de chip problematiek. Oplet op je kinderen. Dat is belangrijk. Welkom bij een nieuwe aflevering voor je eigen programma Asting voor Afoloko. Een programma pe you kan give your mening, you denki aba ibi wansani di epasa aini akonde nono. Today wotaki aba na faluta wet. Want today di pasa dan afaluta wet kengi aini nagama makuto sufukonde DNA en de kenging zodat de kan solugu galanti kan solugu taki dan a koers nai heimo eke fausa bien nono de wamba heersa koers. Maar nono afaluta wet kengi I denki taki anga kengi fa faluta wet a koers omo stabil of ko taki kan ja saka sevi adati woko aksi afoloku tide kogo haliki. Focus de man serefina de valuta wetje. Ik maak mijn eigen moeite, echt waar. Echt waar. Ik hou me niet bezig met wat er gebeurt, echt waar. Ik focus me op mijn eigen belangen. Ja, dat is het, echt waar. Waarom houdt u zich niet daarmee bezig dan? Zomaar je spy ede, weet je toch? Zomaar je spy ede. Isabi toch, zomaar je wint je op naar een fasan nego bunda. Liever niet een keer rustig, dat is het. Ik zelf kom ook, ik zit ook in een exportbedrijf. En ja, de manier hoe het nou omgaat met de vissen, je kan niet eens aan je eigen dollars komen. Dus er zijn inderdaad problemen. Maar laten we nog even afwachten en kijken wat het wordt. Nog even geduld hebben. Maar hoe lang denk je dat we nog moeten wachten dan? Ik heb er geen idee. Er moet gewerkt worden. Er moet erover gesproken worden. Dus laten we kijken wat het wordt en welke kant het op gaat. Dus u zegt eigenlijk als er wat transparantie is, dan denkt u wel dat het volk geduld kan hebben als ze weten wat er eigenlijk gebeurt. Ja, het gaat vooral erom van als je hebt mensen die hun geld op de banken hebben liggen. Toch? Je hebt bijvoorbeeld een dollarrekening. Je hebt vandaag bijvoorbeeld misschien een 500 US nodig of wat en je gaat naar de bank en je kan niet eens je eigen geld opnemen daarvoor. Begrijp je? Dus zelf niet eens, je kan niet eens aan je eigen geld komen en dat is wel erg. Soms heb je dringende zaken te doen. En dat zijn allemaal, ik heb laatst nog van iemand gehoord bijvoorbeeld, er is geld voor die persoon overgemaakt naar Western Union. En die zegt zo van gewoon, er is geen valuta, je krijgt je geld in Surinaamse koran. Dus zo heb je tal van dingen wat die valuta heeft meegebracht, maar dus het is even afwachten. Ik hoop dat ze hun best doen om het goed in orde te maken. Wel, akaroko en akaroko er, want je hebt mensen die geen huisdingen kunnen kopen. Je kan geen huishuur betalen als die valuta naar boven stijgt, snap je? Dus al die dingen daar. We kunnen, kijk, ik was dikker, ik ben niet zo mager geworden, ik kan niet eten, ik kan niks kopen mevrouw. Ik kan niks kopen. Geld is te kort voor mij. Nee, valuta, wanneer u naar de winkel gaat met 200 SED, kunt u niet alles kopen wat u nodig hebt en die dingen daar. Snap je? Dus al die dingen daar zijn alleen maar problemen. En vroeger kon het wel. Vroeger helemaal. Ik kon gewoon zeggen van, ik neem al mijn kinderen, we gaan naar de winkel, we gaan dingen kopen, maar nu kunnen we niks meer doen. Niks. Maar wanneer mijn zoontje me vraagt, papa mag ik een 50, ik heb het niet, want wanneer ik mijn geld heb gekregen, moet ik huishuur betalen. Ik moet voor schooldingen kopen. Snap je? Ik moet bepaalde behartige dingen doen, maar ik kom nu uit. Echt serieus, ik kom nu uit. Als ik president was, iedereen zou lekker leven hoor, mevrouw, serieus. Ja man, dat heb ik om te zeggen hoor. De regering heeft een subsidie mij zit hoor. Maar if you bent de president, wat bedenkt dat je Saka koers? Koers. Er zijn zoveel dingen in het land om te kunnen produceren, te importeren, te exporteren. Snap je? Ons schrijft Abu Igi Guduja voor Setusani. Maar de man, na zo len, disilendra, pelendra. Dat dan halas. Ja, bif pai de pai, maar dat zei je doen. Daarna volk je buiten uit, dat je ja koers, fika pai de schulden. Maar if alle de sanje na kondre, ubi ge du sani, Igi sani.
Maar je hebt money van nodig voor zeta productie toch? Ja, maar we hadden geld toch? We hadden geld toch? De man nyala money. De man, ala de man sabe de afesi. Tanga de man say kono we nyala. De man luku den serefi de ne luka folok. Ja toch? Nee, de man asusa folok, de man ne luka folok. Ja, maar mevrouw, serieus? Folok dede. Ja toch, cameraman nooit nog poten kwami. Ja, man. Echt hoor. Dus minus af favor go er tegen na mensen heeft ook zoeken wat de men wan kiri, de men wan sutis hotel lo nei baka. If je doet op je hostel, de kele lo baka, je moet al je groente spullen nemen, je kan niks doen. Voeren de wan kiri baka. Dat we voeren dat we zoeken dat we eerlijk vast dat de man heeft twee ja koers ik betaal ook toe. It's fucked up man, fucked up. Serieus. Moeilijk. Yes, moeilijk, heel moeilijk. Maar eneste, na gado begi, ko kargado wagado de eluku. Trasba te abi na nyanangasma prati luka kondre buman na jaude ba. Ja toch, als ik een miljonair was, het enige als ik mijn dingen al had, zou ik me bouw luku poti wang. Maar de mij luku de serefi, de mij gramonif, de mij moro furu, e moro furu. Echt, a kondre kan go moro. Wat go-to, wat olie. Maar toch, de manier mek nou een boehuiswerk voor de sandati. Morolik de mij mek trasi kondre kote kalau gude chagwe go se de kondre da ude lek jaso. We zijn nu nog geen moderne slavernij hoor. Ik voel me nog geen moderne slavernij. Ik voel me nog niet vrij. Ja man. Lockdown koefik. Nee, een soort strafvoerder beter de mij verplicht toe dat je uitjuren daar also. Dat de bakadati dat de maar loes overheid dat baka uitjuren om daar also. Dus dat is een moderne slavernij zeker. Allemaal sabe doe de hustle chimche, doe de vende hustle na neteren, taxi, doe de man doe de zand dat moro vrouw ik wil lief de man, want de man heeft genoeg money san ne man bij. Maar na a lockdown na fu a COVID no praat toch? Ja, maar wat is het voor verschil tussen nu en later? Nu alles maar de vrij. Hoe dat abstract, maar te uitjuren door hem daar also. Dat is zo wie houdt wie voor de gek. Tu weet dat koefik, dat bijna no als man op dat straat in de moment ja zo want het is koefik. Was er nu over straat, dan later dat koefik na de euro koefik of vrij of hoe ze het zeggen het is een virus ei vrij. Dan pas in de avonturen gaat het vliegen. Het gaat tijd wel nemen, dus wij als volk moeten ook samenwerken. Ik kan het extra naar doen. Nee. Zodat alle man kan begrijpen. Look no, de mana bigima fa kondre. Ununa chin fa kondre dus de ma o kisa de ma fu pot dape. Ja, bif se tasang. Dus mi no kan tegi of de ma sete kan seteng. Maar onase mi apop tak de ma moest setasani. Je begrijpt toch? If je vier tak van inom mag be setasan dape, da inom go dape libeng. Want je pot de volk in een probleem we pinakba. Dus mi hoop argeren ja setasang no so volk op pina. Dat mi kan tegen you. Mi no kan tegen you of mi of fout. Ik kies of goes don dape setasang mi man. We pina. En if de no sete zo yon. Da moro betre mi kan tegen de badang potwang mang saka setasani. Dai mo potok. If you no maar zit en je hoort de volk voor de gek. We deden go in een film. Telek no is het like deze thing? Wel, minom lei. Kim pisa de mij aanpak maar a koers na de prijs in een winkel ne commissie. Koers na prijs in een winkel. En derde week vierde week tego in die portemonnee da. Klaar ik bij een film. Je vieren in Isaka. Me viering, me abif go leni baka da store de man tak een van de man mo fini da mo payu baka. Koers na levensmiddelen in een winkel. Dat nasani. Na brandstofprijs olie to. Dus aan dat yang ino muspot diri fawo yang. Levensmiddelen no mag diri to. Ayong konoflog saka alisi, luku saka alisi mendorog ba. Sukuru desan dat levensmiddelen wat betreft benzine en koers. Verzoek asanda dat na headline van alibi voor volk. De trasanda weluku. Dat mi kan tegen. Levensmiddelen no mag diri a volk o de na film.
Dat mi kan tegen jaren regering. Mi taka regering no bung dis na dat mais dong setasani. Setasani. If mi bede mi no masete mi stef bi wahar mi bakalu kono mi no masete me gwelu ku tramang. Dat mi kan tegen mi. Dat nalas na mi. Hoop setasang. Ja? Oké. Ja maar lobby. Oké, mim de eerlijk, de laatste die jaar mino volg de ontwikkelingen, dus mino sap echt vaade in elkaar. Maar if Galant is taki na wan busan ga volg, af den chago udemaya, meesje taki na dema is het beleid. En mino denki de uduan san in nadeel voor afvolg. Laat me het zo zeggen, dus if na wan busan nigi afvolg, dan mek den chago, de takia san dia sabia gandi fi. Die sabi toch, maar Olibis maar meestal de mij taki de beste stuurlui staat aanwal. Zo lees je, she wants mij doen want sani je denkt taki ik kan doen more beter, maar kan even go dat je no man voor niks uit. Dus af de man chago dat aan mijn mening. Dus you abia bibi in je regering ja wel. Sowieso, omdat me go give them ook en me abia bribi, ade man om me kufesi fadong. Je sabi, dus met de man chago. We dan verwachten de positieve resultaat. Ikaw, may sa may klaar tak ya, de man betaki de bosete, maar de nesete, a koerse keling, sanje dia ni de winki. Oké, Luko, over zitten gesproken. Ik bedoel dat je winst aan osso je bouw. In een maand actief dat je wan osso dat direct idee na osso. Dus is simpel. If me taken zo dat je grab me basa me bedoel toch. Dus als het je zit, me moet taken zo misnap baka de man. Maar if aan ego boom, da tafasha de da o draai teka isabito, o draai Luko trasi baka. Maar ik de man chago tanga no wa babribi omdat na nauwelijks wanneer hij go sa de mans doen, dus is ruime tijd. En dan hoop de, want mezelf maar bipje sai groko en me want make them ki op wan boete komt stoot dus. Make them man zitten. Kota ken zo make them man zitten want dat de man taki da make them zitten. Mogelijk, de mogelijk is het niet toch? Want als we kondro het draai, toch? A koerse go, a koerse saka, toch? En als we afvallen ke libi ook toe, a man dirige afvallen. Ano alles maar permitteren, toch? Maar van koers drop, dan is het goed, toch? Dus dan hoop ik dat het drop, weet je. Voelt u het ook? Ik voel het ja, want ik heb het nodig. Want ik wil dollars kopen, maar ja, je kan het niet kopen. Minimaal buying. Want als ik go bij een barkie dollar, dan moet ik bijna 17 of 1800 hebben op zak. Dat voel je toch? Ja toch? Dus mijn mening is ja, als het dropt, ben ik tevreden. Ja? Wat zou je doen dan, Ifano City? Zou je doen dan, Ifano City? Musu City, wat oplossing musu de. De man kan trangen zo tak de man om drop a koers. Toch? A koers moest fusaka. Je hebt een brief in de regering dus wel? Ja, heb een brief in de regering. Ja, vorige regering, maar brief ba ook toe. Dus doen we naar luku met luku. Sa regering is het ook niet. Dus dat wat doen. Ja, want kijk, je koopt een kip, nu bijna 120 of 100 zoveel. En of een persoon die meer dan 4 of 5 kinderen heeft, ja, hoe gaat ze moeten doen om levensmiddelen te kopen? Zo? Zo komt niet uit. Als je geen goede baan hebt, je verdient niet goed, kom je niet uit. Ja? Laten we zeggen, iemand verdient 1800 per maand. Dat is geen geld. Dat is snoepgeld. Het komt niet uit. Want ik gebruik meer dan dat per maand. Hè? Dus ik hoop dat de regering wat eraan doet. Ja? En met je programma wat je zei. Wat is je programma nou weer? Stem voor afvallig. Dat je afvallig kan, die de mening ook toe. Voor kan lukken dat je de one voor de regering is. Ja? De man moest saka koos omdat hij alles aan kon diri no. Alles aan alibi tranga no. Inanga ipchino man bij masani man bata oli na 35. Maar sof na 20 SRD. Dus ik kere man saka koos. Misref me go français koma. Akus hey. Ala protisma dosi. Me kere sakai. Ja. Want bauta be bon, ons va de be taki ma bauta be bon.
Me dat mina abop mi stem die artei. Ja. Dank je. Ik ben gewoon Fransé, hoselego. Ja, me go 5 min moest go. Dat va hoselego. I go. E bai san go ser ma to kon to we ser jai moro bu. Ja, want a kus heita. Ja. Maar toch hij diri tu. Ai diri. Ja, wan pike go askoro. Ja, bekede ma hori kan na de afolo. Saka prijs me ka alasani akondre konsere kale kwabe mo. Wasan di wani fudu isa doing, masan di wani do ya doing. Kaden se fi ja pe hopa ku se go ikonsantoki. Efa be wanyo pa ku sa be hopo ko nembe taki de maori akusa wan pesi. Mane no nya hopo igwe ne shido ndeta sama hopo ne hopo. Efa wani sakan Osaka. Ya. Ma ifa wani saka na Osaka. Wenshi sai pasanya hawan saka na Osaka. Ne musaka inda saka. Saya taki no na bi next makanga also wet this wet that wet. Efu de wani sakan Osaka. Bueno, ma ifu jawanya na Osaka. Ayata ki mafa konde ne itaki wet de sai me kelen ta sandi de ita wete kwa ita. Ma ifa saka kusda na Osaka. Efu den saka, efu en saka en santo ki saka isaka. Ushikondeza mataki anefitiki jaini ya na anefitiki jaini santo kia na nunu ya. Wina isi se woli fahali ya ukotiu. Even sister. Awan di pitoli gide. Oh, aso? Okay. Na bunchanga pembe wantaki. Di den kote ke kolona spoiti cha iko nya konde ya. Na foluku piki foshi den cha yenko. Aden se fi cha ya wet de kwa so se via sasaka akos. Changa pena mo mi abitire. Ete masa tant o mesa mai kutu taki ate tanga giden. Tante fientu. Ate na alawi. Na wansa mawana ala sama nya konde ifu wansa mataki ana ifien. Ale kalama imeke wana ala sama nya konde. Tenke ujeseli ya itanga jubika yego baya sanso di fukoseli. Date igo baya sandi cha ikoseli cha krant konfuko bayenda aidenki taki ayo pa price. Dade na iwampa ya moni. Ibai di sayo du yo seli di bakata. Bueno, if ibai di afu seli baka. Mafa seli ego. Atanga modi sanya be di so. Bikano no ya ibai so di. Wansani di be aleken ke ko ta ke wan forbelta. Me ke fa fora na des ya pia bele ja be seli. Abele de abedi. Abe 10 cent bele. Tenya e ko nya e kontenu no ya miado. Wando ko lu ambele. Tinkolu be iteli fa 10 cent tende wando okolu. No ya so ni na wambele seli to LFSLD so wenki ato LFSLD na wando okolu akono. Aya itanga. Bueno. Atanga jala sama. Yam de kita yam bali taki yo seten fudi wan shido na sutu da itaki yo seten na sutu via be setengi. Mana folu kwa be setengi. Na so uye fa afoluku denki aba abisitolia so. De chike fa usabi dan no den nyunkengi di potigwanya faluta wet dan de na keuren bung anga fotenti anga tusteng en galanti taki anga disi dan jabia denke taki jomang holi akur stabil wasabi aluku woluku maya teta wiki baka disi bede asteng fu afoluku. As komen ke mi de, we hebben gwas kosa ibo zabi. If zolang het onderwijsministerie nog kon wat duidelijk wetgeving, de altijd ook is de chip problematiek. Oplet op je kinderen, dat is belangrijk.